Danny, het gaat weer beginnen. Wat kun je ons vertellen over de wedstrijdvoorbereiding? Nou, dat we ontzettend blij zijn dat we eindelijk weer een wedstrijdje mogen gaan voetballen. Dat had je sowieso al in een wisseling van het seizoen na een zomerstop. Maar nu helemaal, omdat het er gewoon een paar maanden geduurd heeft. Dus wat dat dan gaat, kijken we daar ontzettend naar uit om morgen onze eerste wedstrijd weer te gaan spelen. En dat doen we eigenlijk niet anders dan dat we dat voorheen ook zouden doen. Dat elke speler daarin zijn minuten gaat maken die horen op dit moment bij zijn individuele status. En dat betekent dat eigenlijk voor alle veldspelers zal gelden dat ze morgen maximaal 45 minuten in actie gaan komen. Hoe zagen de trainingen eruit de afgelopen weken? Zoals je eigenlijk ook altijd wel ziet na een vakantie. Iedereen is enthousiast, komt met heel veel plezier binnen. Vaak mooi weer. Het gras is weer helemaal, de velden zijn weer helemaal groen. Dus dat geeft iedereen weer een hoop energie. Iedereen start ook vol energie aan het nieuwe seizoen, omdat iedereen gaat weer voor zijn kans, wil zich laten zien. En ik moet zeggen dat wij sowieso wel een groep hebben, als ik terugkijk op mijn vorige twee seizoenen hier, dat ik geen klagen heb over de intensiteit en de bereidheid waar die jongens mee trainen of hier dagelijks op de werkvloer zijn. Want dat is uitstekend. Hoe ziet de wedstrijdselectie er morgen uit? Groot. Even uit mijn hoofd hebben we wel 4 of 25 spelers bij de groep. Dat betekent ook dus dat een aantal jongens vanuit onder 21 gaan aansluiten om aan die aantallen te komen. Vijf jongens zullen morgen geen minuten maken op voorhand. Dat zijn Jan Hoekstra en Jan de Boer. Sergio gaat morgen 90 minuten keepen. En de veldspelers zijn Ko, Damiel en Arjen, die morgen nog geen wedstrijdminuten gaan maken. En eigenlijk alle anderen is het de bedoeling dat ze morgen in actie gaan komen. Ja, er komen natuurlijk veel vragen elke dag binnen over Arjen bijvoorbeeld. Hoe ziet het eruit met hem? Wat is het plan? Nou, het ziet er heel goed uit met hem. En het plan is dat we met hem werken. Wat we ook met alle andere spelers doen, naar de eerste competitiewedstrijd toe. En binnen dat plan heeft iedereen ook een eigen invulling. Dus we doen uiteraard met het team dingen. Maar daarnaast heeft elke speler ook zijn eigen status of eigen geschiedenis. En dat moeten we een maatplan voor maken. En dat doen we ook bij hem. Met uiteindelijk als doel dat als we dadelijk tegen PSV gaan voetballen, dat hij daarbij is. En hoe precies dat programma er in de komende weken uit gaat zien, dat moet je soms ook een beetje bijpassen. Maar uiteindelijk is er maar één doel. PSV thuis erbij zijn. En voor Koï Takura en Damiel Dankelui geldt dat ze later zijn aangesloten? Ja, absoluut. Ko is later teruggekomen uit Japan. En Damiel is in de afgelopen weken dan vanuit Willem II bijgekomen. Dus ook voor die jongens geldt individueel plan binnen ons teamplan. En dat betekent dat zij morgen nog geen wedstrijdminuten gaan maken. Dan is er daarnaast veel berichtgeving over jongens als Deofay José, Fuik, Azor Matesiwa, Sergio Pat. Gaan ze wel weg? Gaan ze niet weg? Hoe ga je daar om als trainer? Ja, af en toe. Ik heb regelmatig contact met die jongens. Uiteindelijk is het ook logisch dat sommige jongens ook soms met de gedachte bij een transfer zijn. Want het zijn jonge, talentvolle spelers. Zeker in het geval van Deo en Azor nog jong. Sergio is dan ouder. Maar jongens die zich fantastisch hebben doorontwikkeld hier. En die hopen en dromen van volgende stappen in hun carrière. En dat geldt niet alleen voor hun. We hebben ook in het verleden jongens gehad die dat hebben gedaan. Doan, Kai, Ludo, Jeff, Chabot. Zo zijn er nog meer voorbeelden. Maar ik moet zeggen, als ik kijk hoe deze jongens zich hier manifesteren op de club. Trainen uitstekend, zijn elke dag op tijd aanwezig, doen hun programma's, zijn bij alle besprekingen. Dus op dat vlak hebben wij als staf geen enkele klagen. En dat ze soms wel eens een keertje met hun hoofd bij iets anders zijn. Ik denk dat dat heel begrijpelijk is in die situatie. Daar zullen de meeste spelers last van hebben. En de ene speler heeft misschien soms transferperikelen in zijn hoofd. En de andere heeft een keer privéproblemen thuis. En zo heeft iedereen wel eens een keertje wat gedurende het jaar. Maar ik moet zeggen dat deze jongens tot nu toe louter complimenten verdienen met hoe ze zich hier manifesteren. Dan is er komend seizoen nog een verandering. Je mag 5 keer gaan wisselen. Wat vind je daarvan? Nou, ik moet zeggen dat ik daar niet echt een voorstander van was of ben. Ik kan begrijpen dat het misschien voor de clubs die wekelijks een druk programma hebben met Europees voetbal en echt heel veel internationals hebben, dat het voor die clubs wel een goede stap is om de belasting van de spelers, belastbaarheid van de spelers in de gaten te houden. En met 5 keer wisselen kan je daar wat makkelijker mee omgaan. Maar wij zitten niet in die dubbele programma's. We spelen geen Europees. Dus wij hebben gewoon voldoende tijd
en ruimte om jongens fit te houden in het programma wat we hebben. Dus voor mij was het niet noodzakelijk om 5 keer te wisselen. Aan de andere kant, het geeft wel nog meer de kans dat jongens zich betrokken voelen bij het team als ze een keertje niet spelen. Omdat er een grotere kans is om wedstrijdminuten te maken. Dus dat op zich wel weer positief voor spelen. Nu ga je morgen vaker wisselen, want je zei al, jongens gaan 45 minuten spelen. Spelen jongens ook op verschillende posities of ga je echt op één positie ze nu laten spelen morgen? Of kan dat verschillen? Nee, het vertrekpunt is dat iedereen gewoon een positie heeft. We hebben eigenlijk 2 teams voor morgen. Je weet nooit. We hebben vandaag coronatesten gehad. Dus wie weet wat daar nog naar voren komt, dat jongens misschien opeens niet mee mogen doen. En je weet natuurlijk niet, morgen kan er ook wat gebeuren in een wedstrijd als er iemand geblesseerd raakt. Laten we het afkloppen. Dat je wat moet veranderen, maar dat is niet de insteek op voorhand. Het gaat weer beginnen. We mogen weer los, we zijn er blij mee.